Zondag 29 mei. Het is de finale van de Limburgse bekerwedstrijd. De dames van Breedton Sport Alcidas Combinatie uit Maasbree spelen tegen de dames van Targos Bevo 2. De dames van Maasbree hebben ieder al het vierde team van Bevo uitgeschakeld. Gaat het vandaag ook tegen het tweede team lukken. De supporters van Bevo weer in grote getalen aanwezig, gezeten in de gele shirts. Dat was 80 uur in de Heuf niet anders. Ook supporters van Maasbree zien in grote getalen aanwezig. De wedstrijd. De dames gaan zich wat ingooien, gaan zich weer maken, want ja, het is toch een hele belangrijke wedstrijd, met name voor de dames van Breedton Sport Alcidas Combinatie. Een jaar geleden stonden we ook in die finale, niet hier, maar in Steen. En, ja, zo stuurden een geweldig succesvol jaar af, met hopelijk nog een prijs. Maar ik heb het echt meegegeven, het jaar is al meer dan geslaagd. En ja, we noemen ze de toefje op de taart, hè, de kers op de taart, de slagroom, dat moeten we ons vandaag verdienen. Dus het is echt een kwestie van, niet omdat het moet, maar omdat het kan. De afloop gaat beginnen. Pien Koopmans, toch ook al eerder in dames 1 bij Bevo gespeeld, mag de afloop doen. De Bevo dames zullen alles in het werk stellen en zullen direct druk proberen te zetten op de dames uit Maasbree. Kijken of dat gaat lukken. De aanval komt er. Hey, in ieder geval naar de linkerkant, naar Inge van Veldhoven. En dan is het direct Kelly Smits, de doelvrouw van Maasbree, die door een stop duidt. Dan gaan de Maasbreedse met de dame van Litjes en dan komt de bal aan de hoek. Komt niet goed en dan komt er direct in de 7 meter worp zitten scheidsrechter. En Kelly van Os staat akkoord, de nummer 9. Kan die het eerste doelpunt dan voor de Maasbreedse scoren. De Maasbreedse die 2 keer in de competitie van Bevo wisten te winnen. En het is 1-0 voor Breedton Sport Alcidas Combinatie uit Maasbree. Dan gaan we natuurlijk naar de wedstrijd. Een schot van Pien Koopmans in de 7 meter. Hij gaat neven. Pien had het geluk vandaag niet mee zitten. En ja, de reservespulsers kijken ook een beetje bedrukt. Het gaat niet zoals ze willen. Opnieuw is het toch Floor Lintjes die lukt de 4-0 aantekenen. Dan lopen de dames van Maasbree toch al makkelijk weg. Komt de bal opnieuw aan de linkerkant, komt de bal achterover, hey, bij de nummer 7, ook Lintjes, maar ze kan het dan niet afmaken, dan mogen de Maasbreedse in de verdediging. En dan is het de nummer 9 en dat is Anna Bukkens, die door in ieder geval de derde doelpunt voor de Bevo dames. Het derde doelpuntje pas. Ja, dat is niet veel. Het werd een ruststand van 8-3. En ja, de coach Suzanne Lovers had veel uit te leggen aan de dames van Bevo. Opnieuw, ja, een schot net neven, natuurlijk, van Floor Lintjes van de Maasbree. En dan gaan de dames van Maasbree terug snel in de verdediging. Ken door in ieder geval de Bevo dames komen, dat kennen ze met Demi Smolenaars. Ze scoort wel, ze is in de tweede helft meerdere doelpunten weten te maken. 3 in totaal. Maar kennen ze dan ook nog niet genoeg terugkomen met Inge van Veldhoven, toch ook een spulster uit de dames zijn van het verleden. En ook Demi Smolenaars heeft dit seizoen nog meegedaan. Opnieuw een doelpuntje van Demi Smolenaars. Dan komen de dames van Bevo wel erg dichtbij. Het wordt 8-7. Kent Maasbree dat dan? Ja, ze kunnen dat wel afmaken. Want ze doen dat met Annick Driessen. Scoren ze een voortreffelijk doelpunt. Misschien wel op het juiste moment om de Bevo dames niet dichterbij te laten komen als het hoognodige. Opnieuw, komt bij Pien Koopmans, bij Inge van Veldhoven. Kan die afdrukken? Neem eens hij durft, neem eens hij kan. En dan is het goed verdedigend werk van de Maasbreedse. Natuurlijk, de dames hebben hoog, maar de fans van Maasbree hebben het al gezien. Ja, wisten ze Bevo 2 keer verslaan. Of vandaag opnieuw kennen ze het aan. En hey, ja, goeie parade, maar in de rebound is het toch de nummer 14. En dat is dan Carlijn Huskes. Ze maakt het af. Breedton Sport Alcidas Combinatie wint de beker verdiend. Na het kampioenschap kunnen ze voor de tweede keer het feest vieren met de stand van 13-8
en is Marcel Vlier de gevierde trainer. Ja goed, op een gegeven moment ging het weer. Hij zei, over dat doe je punt hier. En dan maken we weer afstand en dan maken we het ook duidelijk.